De samenwerking tussen HOH en Siemens is na heel lang onderhandelen uiteindelijk tot een goed resultaat gekomen. Dat hebben we vorig jaar bekrachtigd en nu hebben we alle lijnen uitgezet. Werkgroepen zijn bij elkaar gekomen om te praten over alles wat we gaan doen om te zorgen dat HOH een Center of Excellence voor Siemens wordt. Dat betekent dat we in de regio toonaangevend zijn met de nieuwste materialen, de nieuwste equipment, om te zorgen dat onze patiënten nog beter geholpen kunnen worden, dat we nog meer kwalitatieve, goede zorg kunnen leveren. Maar ook dat we voor de regio een hub zijn, waar mensen hier hun zorg kunnen krijgen, hun diagnostiek met name kunnen krijgen, maar waar we ook behandelingen kunnen doen die in de regio anders niet kunnen plaatsvinden. Daar ben ik onwijs trots op dat we dat doen. In de komende 11 jaar gaan we dat uitrollen. En dan over 11 jaar gaan we weer praten over de nieuwe toekomst. Maar voor nu betekent het in ieder geval dat Aruba trots mag zijn dat we echt uniek zijn in de regio, dat Siemens in ons gelooft. Dat betekent dus dat onze mensen worden opgeleid, dat we nog meer kunnen doen in de beschikbare tijd die we hebben. Dat betekent dat eigenlijk we natuurlijk niet alleen mensen van buiten kunnen helpen, maar voornamelijk dat we onze eigen wachtlijst kunnen gaan aanpakken. Dat we sneller kunnen gaan werken, kwalitatief hoogstaander. En dat we mensen kunnen proberen sneller te gaan helpen. En dat gaat zeker lukken. Ik heb alle vertrouwen in. Daar hebben we natuurlijk de juiste voor nodig. Nou, daar gaan we samen ook aan werken. Met Siemens in de regio. En het HOH maakt hier weer een hele belangrijke stap om gewoon prominent te zijn, op eenzelfde kwalitatieve niveau te kunnen acteren. Zoals met Amerika, met Nederland en andere Europese landen. En dat maakt ons, niet mij alleen als directeur trots, maar het maakt ons allemaal echt heel erg trots op wat we zijn en wat we doen. Ja, en ik kan alleen maar dan zeggen, nog zijn partij. We zijn met een projectteam waarmee we dit contract hebben vormgegeven de afgelopen 9 maanden. Want zo lang zijn we ermee bezig geweest, zijn we hier naartoe gekomen. Dat was voor een aantal mensen ook de eerste keer dat we fysiek bij elkaar waren. Dus nog meer begrip krijgen voor wat gebeurt er hier in het HOH. Dus we hebben de kick-off gehad van het contract. Vandaag hebben we met de werkgroepen samengezeten van hoe gaan we het verder invulling geven. We hebben een rondleiding gehad door jullie mooie ziekenhuis. De nieuwe OK's gezien die binnenkort geopend worden. En heel belangrijk, als symbool van onze samenwerking hebben we zojuist een hele mooie boom geplant in jullie tuin bij de spoedeisenzorg. Met de state-of-the-art apparatuur zoals de MRI, de CT-scan, angio en buggy en de educatie die we op gaan zetten voor ons personeel, kunnen we hoogwaardige zorg leveren in het HOH op Aruba, waardoor de patiëntenzorg gaat verbeteren. Niet alleen voor de Arubaanse patiënten, maar ook voor de patiënten uit de regio die naar het HOH gaan komen. Wat deze nieuwe technologische partnerschap zo bijzonder maakt, is dat we proactief kunnen reageren op ontwikkelingen in de regio. Dat betekent dat we ons heel erg gaan bezighouden met de educatie, niet alleen van onze verpleegkundigen, maar ook van de radiodiagnostisch laboranten en ons medisch-technisch personeel. En dat betekent dat als er service en onderhoud aan de apparaten gedaan moeten worden, dat we niet de kennis en kunde uit het buitenland moeten halen, maar dat we die echt in huis, in het ziekenhuis hebben.